Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De rechter heeft gisteren bepaald dat de overheid 181.000 gulden moet gaan betalen aan de Curaçaose Veiligheidsdienst. Dit komt omdat de overheid lange tijd gebruik heeft gemaakt van de diensten van de CVD in verband met de justitiële jeugdinrichting Curaçao. Daarna is het contract opgezegd en heeft de overheid de openstaande rekeningen niet meer betaald. Dat heeft gezorgd voor problemen met de liquide middelen voor de CVD. De rechter heeft bepaald dat de overheid zo snel mogelijk moet betalen. Vanochtend iets na 3 uur heeft een ernstig ongeluk plaatsgevonden op de Julianabrug. Daarbij zijn 2 motorrijders betrokken geraakt. Volgens de politie is uit eerste onderzoek gebleken dat het ongeluk is veroorzaakt doordat de 2 veel te hard zouden hebben gereden. Ook zo 1 tegen de ander hebben aangereden. Degene die voorop reed is inmiddels overleden. Voor het leven van de tweede wordt ernstig gevreesd. De bewindvoerder van Insel Air, Rogier van de Heuvel, heeft van de rechter een week de tijd gehad om ervoor te zorgen dat Intercaribbean Airways alsnog een bankgarantie laat zien. Dat is cruciaal in de plannen voor de overname van Intercaribbean Airways van Insel Air. De bankgarantie had al gegeven moeten worden, maar dat is tot nu toe niet gebeurd. Om daar druk achter te zetten gaat Van den Heuvel een kort geding beginnen. Dat staat voor morgen om 9 uur gepland. De bankgarantie is van belang om op die manier de schulden die Insel Air heeft kunnen worden geregeld. Als de bankgarantie wordt gegeven, zou ook op korte termijn 3 nieuwe vliegtuigen naar Curaçao komen. Het hele proces is nu on hold gezet. De Eerste Kamer in Nederland wil dat de Nederlandse regering in actie komt om er in overleg met Curaçao en Aruba voor te zorgen dat Venezolaanse vluchtelingen een humane behandeling krijgen. Tineke Strik van GroenLinks heeft daartoe een motie ingediend en die is aangenomen. In de motie wordt verzocht aan de Nederlandse ministers van Veiligheid en Justitie en van Buitenlandse Handel en aan de staatssecretarissen van Asiel en Koninkrijksrelaties te bewerkstelligen dat Curaçao en Aruba adequate bijstand vanuit Nederland krijgen. Op die manier moet worden gezorgd dat asielzoekers humaan kunnen worden opgevangen en dat er een zorgvuldige en passende procedure komt. In de motie wordt verwezen naar de waarborgfunctie in het statuut. Gisteren kwam Akisha Albert aan op Curaçao en ze werd hartelijk verwelkomd. De deelnemer aan de Miss Universe verkiezingen heeft in korte tijd de harten van veel Curaçaoënaars gestolen. En die kwamen haar dan ook warm welkom heten. Ook 2 ministers waren aanwezig, die van Economische Ontwikkeling en van Onderwijs, om haar een steun in de rug te geven voor de wijze waarop ze Curaçao heeft vertegenwoordigd tijdens de Miss Universe verkiezingen. Akisha Albert werd niet eerste, maar wist wel in de top 10 te geraken. De Curaçaose honkballer Jurickson Profar, invuilde bij de Texas Rangers, heeft de Richard Durant Hardest Working Man gewonnen. Dat is een award die wordt toegekend aan spelers die een extreem goed seizoen achter de rug hebben. 25 januari zal Profar deze prijs in ontvangst mogen nemen. Het bedrijf van Tesla-baas Elon Musk heeft in Los Angeles een testtunnel geopend waarin Tesla-auto's als een trein worden vervoerd. Liften brengen de auto's van de straat naar de tunnel en weer terug. Het bedrijf van Musk, dat heet The Boring Company, heeft woensdagochtend het eerste deel van zijn testtunnel in Los Angeles officieel gepresenteerd. Auto's kunnen met een snelheid tot bijna 250 km per uur vervoerd worden. Daar hebben ze een speciale intrekbare wieluitrusting nodig. Op dit moment is de tunnel nog in een testfase. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.